Hoi, gefeliciteerd met deze heerlijke wijn uit het zuiden van Spanje. De Soulaer, gemaakt door de Macabeo, de Jaén Blanca, maar ook van de Viognier en de plaatselijk daarvoor komende Bijeriega. Bijeriega groeit daar en op de Canarische eilanden en verder niet. Het is een heerlijke, mooie wijn die door verschillende wijnschrijvers aangegeven wordt als de beste wijn voor in die prijsklasse. En haalt hele hoge cijfers, gegeven door Master of Wine, Kees van Kasteren. En ook Onno Klein, die regelmatig in de Volkskrant schrijft, heeft hierover geschreven dat het een fantastische wijn is uit het zuiden van Spanje. Hij is heerlijk fris, hij is ook zacht. In de geur houdt hij zich nog even terug. Maar op het moment dat je hem dan drinkt, geeft hij zijn volle schoonheid met citroen en wat persik en wat grapefruit. Met ook nog wat bitters erin, geeft hij helemaal door. Onno Klein schrijft in de krant dat hij een zuchtend heerlijke wijn, het beste uit Zuid-Spanje, ademt. Frisse geur, mediterrane citroenen en perziken en fris gesteven helderheid van het hooggebergte. Nou ja, ik krijg helemaal trek als ik dat lees. Nou heb ik hem ook geproefd, dus ik weet ook hoe ontzettend lekker die is. Ik kon nog iets vertellen over de bloem. De bloem groeit in de Sierra Nevada en hij wordt genoemd La Estrella de las Nieves, de bloem van de eeuwige liefde, die alleen in de Sierra Nevada groeit. En hij wordt eeuwige liefde genoemd, omdat geliefden hem daar aan elkaar geven, de bloem, als ze gaan trouwen en dan eeuwige liefde beloven. Net zo eeuwig als dat de bladeren van de bloem zijn, want die verteren niet en die zullen nooit opdrogen. Nou, ik denk dat jullie een fantastische wijn hebben. Ga er heel erg van genieten. Drink hem lekker bij iets Spaans, bij risotto of bij paella, lekker bij zee. Vruchten, garnalen en al dat soort dingen. Ga ervan genieten. Proost!